melkquotering in Europa verleden tijd is. Wat zou u doen met uw bedrijf? Misschien nog veel belangrijker, wat gebeurt er allemaal voor die tijd? Of überhaupt dat besluit definitief genomen gaat worden? De Europese Commissie in Brussel heeft haar pijlen gericht op afschaffing van de melkquotering in 2015. Het is duidelijk dat er veel verandert in de Europese agrarische sector en dan met name in de zuivel. En hoe spelen we daar zo goed mogelijk op in als Nederlandse zuivelaars en u op uw eigen bedrijf? Wat zijn de kansen en waar liggen de bedreigingen op de loer? Heel belangrijk is wat er gaande is op het politieke vlak. Het Nederlandse, maar vooral op Europees niveau in Brussel. En daarmee bedoel ik onder andere de WTO-onderhandelingen. Dat vormt het fundament voor de ontwikkelingen binnen en buiten Europa. De WTO heeft, zoals we allemaal wel weten, ingezet op de liberalisering. Dat betekende ook de aanbouw van de Europese beschermde markten, waarvan we de eerste maatregelen al kennis hebben genomen. Verlaging van interventieprijzen, quotumverruiming en een daling van de melkprijzen in ruil voor directe inkomenssteun. Maatregelen die de komende jaren nog verder uitgewerkt gaan worden, evenals het verder afbouwen van de importheffingen en exportrestituties. We krijgen te maken met bedrijfspremies die ook afgebouwd worden naar nul en plattelandsontwikkeling. Als achterliggende gedachte, melkproductie in Europa op zo ongeveer wereldmarktniveau. Past melkquotering dan nog in dat beeld? Want hoe zijn over 10 à 15 jaar de nieuwe lidstaten in Oost-Europa ontwikkeld bijvoorbeeld? Waar momenteel heel veel Brussels geld naartoe gaat. En dan hebben we het nog niet gehad over de mestwet. Nederland heeft nu nog het voorrecht om tot 2009 van de derogatie te genieten. En daarna kan Nederland met haar productieve, vruchtbare gronden een dergelijk voorrecht behouden? Of wordt agrarisch Nederland met een groot probleem opgezadeld? Heel veel vragen met uitroeptekens, zeg ik maar, die uiteindelijk beantwoord gaan worden door Brussel en sterk bepalend zijn voor de ontwikkeling van het individuele bedrijf in Nederland. Ontwikkelingen nemen soms een verrassende wending. Melkquotum bijvoorbeeld, nu te koop voor, pak een beetje, 34 eurocent per kilogram per procent vet. Een jaar geleden werd dwaas 20 eurocent meer betaald per kilogram per procent vet. En de grondprijzen die het laatste half jaar na een dip weer behoorlijk oplopen. Of wie op dit moment goed fokvee wil kopen om zijn veestapel uit te breiden, zal misschien wel veel te lang moeten zoeken. Of wachten. Schaarste dus. Schaarste die wellicht alleen maar groter wordt als de vraag onveranderd hoog blijft. Misschien ligt daar wel een grote kans voor de rundveeverbeteringsorganisaties. Kan Gesek Sperma bijvoorbeeld voor een doorbraak zorgen? Tja, hoe kijken zij eigenlijk naar de toekomst en veranderingen op de melkveebedrijven? Dienen we het fokdoel bij te schaven? Wat voor soort koeien lopen over 10 jaar op de melkveebedrijven en welke stierkeuze hebben we? No-nonsense koeien voor lage kostenproductie of melkrijke koeien voor een maximale opbrengst? Is de nieuwe totaalindex goed berekend op de toekomst? Veel zal sterk afhangen van de strategie en keuzes van een individuele bedrijf, u als ondernemer, die in de komende jaren tegen lagere kosten moet produceren. Maar laten we geen negatieve stemming creëren, want dat de Europese en wereldwijde zuivelconsumptie sneller groeit dan de melkproductie is een zeer positief gegeven. En vergeet ook niet dat de Nederlandse zuivel van uitstekende kwaliteit is wat we maximaal moeten uitbuiten. En wie weet gaan we een goede toekomst tegemoet. Met deze woorden verklaren we deze vetelstudiedag voor geopend. Wij hebben voor vandaag 3 sprekers uitgenodigd die uit verschillende invalshoeken hun licht laten schijnen over melken zonder quotering. Zij kunnen u vast meer helderheid geven en wellicht veel vraagtekens wegnemen. Ik stel aan u voor Henry Voogd, manager bij Bel Leerdammer. De heer Lubbert van Dellen, agrarisch adviseur bij AVM. En de heer Sinne van de Beek, hoofd foktechniek bij
bij Holland Genetics. Welkom. Beste mensen, ben ik nog eigenlijk vergeten? Nee, excuus. Ik ben niks vergeten.